Hey! Welkom bij Night React. Guys, is terug! Woe! Dus hoe het? Ik heb het vet leuk aan. Echt, waar als je het net wist, ik wie dus op Curaçao voor 2 maanden. En ook ben ik weer waarom in Friesland. Dus, En nou ben je weer terug om opnames te doen. Ja, ben ik een beetje bruin? Nou, ja, ze is bruin. Ze is bruin. Je moet geven maar de eerste video van Guys geweest. Dat ze terug is, ik weer reageren op PSI Dead. Gaan we ervoor? Ja. Ja, gaan we. En Go! het was echt een prachtige... Winning Texas, of zo? I guess. Ja, dat cowboy thema. Ja. Zinnen, skint op zijn hollen. 20, 22, side coming back. Long time no see, huh? Oké, de dance moves komen erin. Het ziet er best wel stom uit en hij staat best een thema en dan douche. And that is over, 그래 기분이 오자. Fijn dat er ondertiteling bij is, Ja. want waar hij oers zongt, maakt het wel sens. Ja, daarom. Dat is wel logisch. 거리네, 너무 좋아, 짝거리네. 동서남북, 강남 강북. Oh, de Gangnam Style, hè? 또요, hands in the air. I say yeah. Ik weet nog net weg Sam eigenlijk. Ja, maar waarom echt dat western thema eigenlijk? Waarom cowboys? Nou, waarom net? Dit is wel cool. Wow, op is heel veel meesken. Wow, Echt een heel leger. heel leeg cowboys komen zo hier. Hallo? Stel je voor, je bent gewoon lekker op die kameel onder het in Oh, in de kameel, woestijn. dat is net een... En op is is dit hier. Oh, maar je de Fortnite dans! Oh, hey. Ja. Hij had sneaky easter eggs erin. Ja. Want hij is van Gangnam Style. Ja, oh. Nou, als dat net wist. Oh. Wat nu? Oh. Uh-oh. Oh. Ik voel spanning. 야, 내가 많은 사람한테 까먹어줘. Battle! Battle, oeh. 나 더욱이나 몹시. Like that. I don't care, I don't care. Ik ben van Psy. Ja, misschien, maar ik word in 2 groepen split gewoon. Ja. already set. Yo, get another magic. Daddy don't win and 불편하겠지. 눈에 바른 대로 말할 거라 부서지는 사람들은 모아다가 가볍게 됐지. 적당히 하나 go. Oh. Oh. 그냥 같이 go, 다 같이 돌아보자 go. Oei. Hij werd in ook wel zijn. Oh, en hij gaat nou bijna neer. Nou. Nee. Bloed. Zielig. Can you feel it? Can you feel it? Oh yeah. Oh. Oh, je Nou. shit. Nou, douches is together. Wat cute. Ik wil dit douche echt leren. Dit ziet er echt cool uit. She says you go first. Wow. Jermen. Oh, maar ik hoor die clip in die auto. Het is wel echt een heel vrolijk nummer. Ja. Wauw. Oh, even een applaus. Dit is, Goeie eindpoos. ik zeg heel eerlijk. Dit is wel echt zo'n lekker nummer. Wees ik wel lekker op Kies Noesie. Als het dan in de auto zit en dan Ja. komt dit op en zo... Hey, Nee, maar daar is besnel die kerk is automatisch gewoon hun erin. Ja, op iets kies 200 km per uur, want dit is gewoon zo'n Het is een leuk lekkere nummer. doorpakker. Het is een leuk nummer. Ja. Ik zou zeggen een Jochen van het zien. Ja, Ja, Jochen van het zien. oké. Ja. Ik voel me. Hey jongens, dit weer een weg voor deze naar Chill React. Ik zou zeggen, jou een likeie, abonneer. En dan zou ik zeggen tot de volgende keer. Ajoe.